Welkom, MAAGD mensen. Het is de maand van januari 2022. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. MAAGD, vriendschap, success. Je wordt successful over some sort of a vriendschap. Het is een situatie waar jullie had some sort of a vriendschap en deze mensen hebben je in probleem gebracht en je wordt successful over deze mensen. Now you're behind some sort of a friendship with a Crave and a Leo. You recognize that deze mensen is niet goed bezig en is niet de frequentie van deze mensen is niet goed. En je besloten hier moet ik deze relatie behind op. Dus number 13. Je gaat de effect creëren om een eind. 13 is dood. Een eind. To a friendship. It is in the house of the friendship met a Crave and a Leo van wekens dat je recognize dat deze mensen is niet eerlijk en oprecht. Niet vergeten, as this is your eerste keer, subscribe, abonnement en thumbs up. Als we bekijken de energie van blame, je geeft de schuld aan iemand anders. Ik zie jullie maakmensen zitten andere mensen de schuld te geven. Jullie maakmensen is een probleem met de overheid, belastingdienst. En je geeft de schuld aan iemand anders. Je geeft de schuld aan een Crave en een Leo en een Ram. And problems omdat you recognize that a Ram, a Leo and a Crave brought you in some sort of a problematic situatie, okay? Schuld, surrender, moeilijkheid voor jullie maagvrouw, getrouwde maagvrouw en je surrender, je laat, je gaat je partner laten weten dat je gaat scheiden, je gaat uit de relatie en je neemt de kinderen. Dus ik zie dat in de house van the safe house, which is huwelijk contractual agreement, jullie vrouw is in moeilijkheden van wekens dat je besloten uit je relatie te gaan, uit je huwelijk te gaan. Je neemt de kinderen en je gaat weg. En de probleem is dat ik ga je uitleggen waarom. Vriendschap is hier. En sommige van jullie mag gaan richten a Crave for some sort of a friendschap, a Crave of the work floor, a Crave that is voor jouw gewerk. Je gaat richten deze richten voor a Crave, okay, of a Scorpion. Sommige van jullie is a Scorpion en a Crave. Dus deze personen zijn op de workfloor. Misschien begint je daar en je gaat in dat richting en je creëert vriendschap op de workfloor met a Scorpion. Nou, dames en heren, jullie maakmensen is in probleem gekomen met overheid instantie en dat soort of a problem. En het is omdat je had een side piece chick. Deze side piece chick is a Leo. Dus een onderzoek is nou geplaatst. En this is in the house of jullie maakmensen. Zakenman is in grote problemen. Getrouwde zakenman is in some sort of problemen. En het probleem is dat jullie getrouwde zakenmannen is have a side piece chick, a young Leo. Dus jullie maagmannen have a side piece chick, a young Leo. Je bent getrouwd en nog steeds heb je een side piece chick, a young Leo. Je probeert een nieuwe start aan een young Leo te geven. Maar hoe doe je dat? Is dat jij gebruikt documentatie van een steenbok om een Leo te geven, om some sort of a new start. A contractual agreement and whatever documentatie. Je hebt documentatie gestolen van een steenbok. En geef het aan een Leo. En nu, de overheid zit de situatie aan investigation. En daar te zien dat dus geheim, dat was gehouden in een corporation, is dat een Leo en een Steenbok hebben de same data en informatie. En mensen recognize dat jullie maakman heeft betaald om kopie van een Steenbok documentatie aan een Leo te geven. Mensen in overheid instantie bring een eind hier naartoe. Oké, omdat ze komen achter dat jullie maakman is some sort of a contractual agreement
voor je side piece chick, oké? Number 13 is een eind for some sort of a contractual agreement. Mensen recognize dat de data en informatie van de oude Stenbock-vrouw was gekopieerd en gefalsificeerd door jullie maag en had gegeven aan een Leo. En jullie maag en een Ramman is degene dat stole de document en de brief en post van een Stenbock-vrouw en geef het aan een Leo en die gaat jullie even pakken. Fraud in via een buitenlanders person, een steer person create een grote fraud. Jullie komen daarachter te komen. Fraud met Elia buitenlandse mensen, dat komt best wel op, oké? Wat nog meer? Dus jullie maken, man gaat tot elkaar, je vrouw gaat scheiden, je vrouw gaat de kinderen nemen en gaat tot huis en gaat scheiden. Jullie maakman is nou op zoek naar vriendschap van een scorpion op de workfloor. Dames en heren, het is een situatie waar je moet stoppen met relatie op de workfloor. Het is niet goed, het is ongezond, oké? En het is niet goed, oké? En als jij vindt dat, want mensen komen achter dat jullie Leo's hadden jullie maak een Leo, maar ook een Scorpion. En deze zijn relatie op de workfloor. Korte termijn contractual agreement. That means is a fair verkering op de workfloor. En ik zie dat je vrouw gaat nou echt achterkomen precies wat is gespeeld. Jullie maakman is in grote problemen met de rechter, maar ook met de belasting. Problematische situatie en die gaat even recognize dat is niet de eerste keer dat je gebruikt iemand anders informatie te geven, een van je nieuwe liefde en nieuwe start. Mensen gaan even nou achterkomen dat de informatie dat je geeft aan een leer en een kreven was data en informatie dat je kopieert van een Stenbock. Het is misselijk. Ik weet het niet. Het is misselijk, oké? Dat kan ik alleen zeggen. Professionaliteit, mensen. Professionaliteit, oké? Alright, we gaan even kijken. Dus Max, je intuïtie over een ramman en een boodschappenman was echt on point. Als je bent een zakenman, en of je hebt mee te maken met een ram of een boodschatter, broer of zo. Je voelt als if deze man is niet eerlijk of deze persoon is niet eerlijk, je vader. Je hebt gelijk. Je hebt gelijk, oké? Number 13. An eind is hier voor een jonge leervrouw en een jong kreef. Mensen is nou achtergekomen iets over deze jong leervrouw of een jong kreef. En jullie zijn bevrienden. Jullie maakmensen zijn bevrienden met deze mensen. En de waarheid is nou out over deze twee dames. One is een kreef en één is een leer. Leugens en deceptiveness van deze twee dames. En jullie zijn zoals ik hou hier afstand van. Mensen komen achter dat ze wordt opgelicht door een stier in het buitenland. Een buitenlander stier. I've created a fraud. En het is zoiets als jullie mensen dat hebben ondernemen in het buitenland. Je gaat even achterkomen dat je bent gefraudeerd uit een heleboel geld. Dus het is, dat moet ik een nieuw video of een nieuw platform voor over zaken wat Nederlanders doen in de buitenlanders. Omdat je wordt meestal opgelicht zonder dat je het weet, oké? Omdat mensen zijn niet zoals als wij in Nederland. Niet alles is geregeld. Mensen kopiëren ideeën en gebruiken ideeën en vragen op voor je documentatie zonder weet je. Dus dat is een andere tijd van andere kanalen. Dat ik ga een zakelijke kanalen kan opzetten om jullie te adviseren. Oké, een nieuw start komt voor je zaak, je ondernemen. Dus mensen die
Wel een nieuwe onderneming kan opstarten. Yes, goed. En dit worden aangenomen. Is zoals als mensen gaat even het accepteren. Die voelen dat het is een goed idee. Oké. Dus dat is best wel goed. Dus positieve informatie en dat soort van ding. Goede dingen komt best wel op. Oké. Dus als je hoopt voor some sort of een zaak op te zetten, het is een ja, ga daarvoor. Oké. Nieuwe zaken dat je gaat doen, ja. Oké, in je huis maakt mensen problems. Geheim. En ik zie een overheid institution, een corporation, zit nou some sort of onderzoek over jullie maakmensen. Maakmensen dat is connected met een boodschatter en een ram. Maakmensen dat is connected met een Leo en een kreefmeisje. Jij bent nou getrokken in some sort of a huge onderzoek. De geheim van jullie maakmensen en hoe je zaken doen. Ik zie een groot onderzoek is aan het gang. Nou, follow je heart's career. Omdat some sort of informatie komt binnen. En je gaat even recognize dat je bent op de juiste weg in whatever career dat je hebt gekozen. Oké, dus volg je droom op de weg van de richting dat je wil, omdat je wordt succesvol. A tower moment is here voor een Leo. Een eind voor een Leo. Mensen nou recognize groot verandering voor een Leo en een maag. Een Leo en een tweeling. Een Leo en een tweeling hebben gewoon een grootste ontploftijd en een tweeling besluiten een eind te maken tussen jullie en ze. Dus je kan scheiden dat als je bent getrouwd met een tweeling of een Leo, een groot scheiden, een eind, ontploft, groot ontploffen. Het is zo, het says, ja, deze relatie, deze huwelijk komt nooit meer terug. Een moeilijkheid voor jullie maakvrouw en je kind. En het is een problematische situatie dat jullie maakvrouw besloten uit je huwelijk te gaan. En jullie maakvrouw heeft problemen met de schoolmeester, met de kind. En een heleboel problematische situatie. Dus moeilijkheid voor jullie maakvrouw, moeilijkheid als je bent in een huwelijk met een stiervrouw. Een stiervrouw verlaat je en wil gaan scheiden. Oké, dus de stiervrouw is zoiets als zij heeft genoeg van jou en alle de dingen. Ze zegt nee, ik wil hier niet meer in. Dus ze gaat de kind meenemen. Gezondheid klachten is hier. Dus is zoiets als iets met ziekenhuis en dat soort van probleem. En is zoiets als je kan naar de ziekenhuis, maar is zoiets als je wordt niet goed behandeld. Some sort of a problematic situatie. I professional person is zoiets als geen liefde is geofferd naar jullie maakmensen. En is zoiets als je bent teruggekomen in some sort of a legalities. Oké, dus misschien is de fraudeur of zo. En weet je, ik vraag echt de Belastingdienst even deze situatie op te lossen. Oké, ik wil hier niet in bemoeien. Maar mensen kunnen niet dragen frauderen wanneer ze hebben iets niet gefraudeerd. Oké, dat is niet eerlijk. Het is de bescherming van mensen. En ik vind dat de situatie moet opgelost zijn. Mensen moeten van deze problematische situatie af. Omdat het is niet eerlijk en oprecht voor de mensen. Dus ik zie mensen in authority. Je hebt problemen. Maak mensen met mensen in authority die verschijnt geen like forgiveness of geen oké, ik snap het wel. Nee, is omdat mensen in authority recognize dat jullie maakmensen gingen too ver. Especially ook opgeleide maakmensen. Je krijgt geen steun van mensen in authority omdat die vindt dat je bent too ver gegaan. In de huis van thuis with family, scheiding. Ik zie de scheiding komen aan. Een heleboel van jullie dat is in relatie met de kreeft, scheiding voor een kreeft.
Direct come up on a crave in your family. Direct recognize a crave in your family of iets gedaan dat was niet door de boek. En ik zie problematic situatie. Je zit door te werken, door de problem, door de issue, door de situatie. Maar now recognize that a crave of iets gedaan dat was niet door de boek. Dus problematic situatie met jullie thuis en scheiden kom op. With a crave, jullie besluiten een einde met some sort of een eerlijke relatie met deze crave. Nou, jullie maakman gaat even, jullie maakman heeft some sort of a affair met een Scorpion op de workplaats. En this is now over, omdat je vrouw is nou achtergekomen. Problematic situatie voor jullie en je vrouw. En je vrouw recognize dat deze affair ging voor een heel lange tijd. Je had een verkering met een Scorpion op de workfloor. So it says je hebt een verkering ook met een Leo. Dus jullie maakman hebben een heleboel relatie met mensen. En is mensen van op de workfloor. Want de Leo is ook iemand dat was op de workfloor. Dat je hebt iemand anders documentatie gegeven om dat Leo. En nou je bent begonnen weer met een Scorpion coworker op de workfloor. En ik zie dat je vrouw heeft genoeg hiervan. En zij is zo, het says, toedeledokie, ik neem de kind, zoek mezelf uit, oké? Dan, ik zie dat jullie maatmensen creëren zulke grote problemen voor een visvrouw en haar kind en ze komt dus over. Het is een karmatic situatie, nummer 44. En deze mensen krijgen hulp van de universe, hulp van oude, overlijden mensen. Kom en step in. Tegen jullie maatmensen en wat je hebt gedaan tegen een visvrouw. Dus het is een situatie dat jullie maatvrouw hebben gescheiden van een visvrouw. Je krijgt een jonge Scorpionnetje en jij en de jonge Scorpionnetje hebben zo je ex-vrouw en de kinderen zo slecht behandeld. En de universe krijgt je te pakken omdat hetzelfde jonge dame dat je neemt aan gaat je buiten zetten. Dus weet je, het is karma. Karma, dames en heren. Als je bent getrouwd en je hebt kinderen met iemand, respect komt altijd, oké? Ik hoef niet rond de tafel met mijn zoon, vader, familie, maar we zijn respectvol. We zeggen niks slecht over elkaar en we respect. Als ik ben in de gelegenheid met ze, vergeven. Ik vergeef ze. Oké, omdat we kan niet blijven vasthouden aan dingen. Oké, en ik zie dat soms mensen creëren zoveel chaos. Ik ben gescheiden en ik heb koffie en ik kan have koffie met mijn ex en we kunnen lachen over dingen. We bellen elkaar en zorgen dat, weet je, we zijn goed. Weet je? En als je kan niet uit of een huwelijk of een relatie komt uit, dat je kan zeggen, hoi, hoe is het, bla bla bla. Dan, daar is iets mis, oké? Dan moet je, wat is de haat? Het lukt niet, de relatie lukt niet. Wat is de haat? Oké, en daar moet je recognize dat een goed mens is iemand die is gescheiden of out of a relatie met je ex en je partner. Je kan still over the floor, je kan still even koffie gaan drinken. Daar is niks mis mee met dames en heren. Dat noem je gezond relatie, oké? Een gezond relatie is wanneer je bent gescheiden en je kan echt bellen en zeggen, hey, hoe gaat het? Hey? Of weet je, zullen wij een bakje doen en we zitten om te praten. That's it. Gezond relatie, dames en heren. Wat is de haat? Het is niet gelukt. De relatie is niet gelukt. Misschien was het niet dat jullie moeten samen, oké? Maar jullie zijn oud. Maar een gezond manier om dingen op te pakken, weet je. Ik zie de hele tear op en alles. En ik denk, zijn deze mensen echt getrouwd? Nee. Weet je, ik ben zoiets, jij hebt je leven, ik heb mijn leven. En ja, ik weet niet hoe kom op met die ideeën van
alimentatie. Maar ja, ik vind dat ja, als twee mensen, nee, dat hoef ik niet. Toedeledokie. Nee, ik ga mijn eigen leven, ik ga het verder met mijn eigen leven. Weet je, dat alimentatie ding, ik weet niet hoe kom op met dat. Maar ja, als je kinderen hebben en zo, maar ja. Maar dames en heren, leren gezond relatie te hebben. Je kan gescheiden, maar je kan toch tegen je ex zeggen. Oké. Nou, we gaan even kijken. De grootste belangrijke dingen is dat geduld. Je moet geduld hebben. Maak mensen geduld, oké? Dan volg je eigen droom in je career. Oké? De droom dat je hebt. In de huis van de career volg je droom. En dit is goed, omdat het valt echt in de huis van career. 22. Je intuïtie over een man was goed. Je had het best wel goed. 22, de andere grootste. 99. Soms soort van affair tussen u en een scorpion is nou tot een eind gekomen. Heleboel van jullie maken een affair met een scorpion. Weet je, en maak mensen altijd een affair met een scorpion. En jullie twee zijn crazy as hell. Maar als jullie wil uit elkaar, is echt niet goed. Environmental, nummer 44, is ook een zeer grote boodschap voor jullie. Dat jullie moeten hou vast in de environment. Je moet best wel van op de hoogte over wat gebeurt rond jou. The House of Aquarius, some sort of a situatie met ziekenhuis, dokters, dat soort of a ding is zoiets als je gaat en ze behandelen of zoiets als en je denkt, wat is dit? Weet je, problematiek situatie met de overheid instantie dat jullie hebben. Dat komt op. Verandering tussen u en de tweeling is hier. Voor jullie maakt mensen het niet zo goed. Jullie behind ook some soort of relatie tussen u, Maag en crave. Okay, the energy of Maag and the crave, especially the crave is in the eigen house. There is problemen tussen jullie Maag en crave. Okay? Mensen dat hebben verkeer in op de workfloor. Het wordt behind ook omdat je vrouw of je partner komt daarachter. Een heleboel van jullie moeten buitenlanders, stiermensen vergeven of een groep of buitenlanders mensen vergeven voor iets wat ze hebben gedaan, oké? En het heeft mee te maken met Elia, oké? En de crave. En is as if vergeven. Maar ja, oké. Dus, ik ga... moet gaan zo eten. Avondeten. Ik wens jullie een zeer krachtige maand. Oké. En voor de rest, ik spreek jullie. Namaste.